kan ik direct even aan de expert vragen. Oh, die is een expert, hè, joh. Nou, nee, dat is het een kerstbuur Ja, maar wat dit betreft. Oh, ja. Mensen, dat zien ik elke dag. Nou, eerder zien vaak, hè. Ja. Maar even, die mevrouw had je het net over kerstkreun. Ja. Wat valt er nou eigenlijk allemaal onder kerstkreun? Alles wat aan buim hing is groen, hè. Dat is kerstgroen, de knippen we er vanaf. Oh, zo. Maar het zo'n boom dat nu dicht? Nee, maar dan moeten de mensen volgen om de takken. Oh, Je zo. moet die takken die groeien aan de boom, dus ik moet ze van de boom afvolgen. Maar dan is het een boer met een Ja, de boom boer hier, is als er weg, ja. geen takken aan zitten. Ja. Maar dat is wel leuk, er komen dus veel mensen voor kerstkreun. Ja, heel veel zelfs. Oké. Kijk maar door, ik heb er 2 bakken staan, 3 soorten. En dat gaat geweldig goed. Nou zien we toevallig, want neem het ons gestuurd, ja de baas misschien indirect, want we moeten toch wat doen voor het geld. En dan denk ik bij mezelf, als we dan toch door de boken rieën, er is nergens zoveel borden, kerstbomen te koop op zo'n klein stukje Limburg als in een Bokend. Ziet geen een Bokens, hè? Ja. Nee, officieel niet. Officieel niet. Maar ik ben getrouwd met een Bokens meisje. Ja? En als ze met een Bokens meisje trouwt, moet ze ook in een Bokens gewoon wonen natuurlijk. Hè? Oeh. Ja. Want die willen in de Bokens blijven wonen. Maar is dit ook goed? Nee, ik ben de schoonpapa van de baas. Dat is de baas. Dat is de dochter. Dat is de dochter. Dat is mijn dochter. Allemaal familie. Allemaal familie. Oké, je ziet de baas. Hij is de baas zo. Kleine baas. Oké. De kleine baas. Qua lengte. Oh, en dat is ook dochter? Ja, dat is de dochter. Och, wat leuk. En de vader komt helpen. Want het is heel druk. Dat doen vaders, hè? Die doen dat, ja. En dan wil ze nog opa. En opa kan me ook helpen natuurlijk. En dat ben ik ook, hè. Ja, Ja. Oh, wat leuk. ja hartstikke leuk. Nee, maar niet alleen de kleinkinderen, maar ook dit lijkt me superleuk Het is werk. echt super deluxe. Want die Helemaal- mevrouw zei net ook van, we hebben al zo weinig. En dan is het de kerstboom zetten is eigenlijk het stukje gezelligheid wat de We mensen merken nog dat dit jaar aan de mensen, de mentaliteit van de mensen is anders dan andere jaren. Vertel. Oh meneer, een mooie boom, ik word geen boom, ik ga niet op vakantie, ik kan niet nog gewoon goed eten. Kom in een deur een boom. Kopen ze in een deur een boom of ze pakken er 2. Of 2 kleine voor aan de voordeur, dat hebben we dus dit jaar gezien. Dat is enorm gestegen. Dat mensen er 2 meenemen in plaats van 1. Ja, Wat grappig. dat is heel grappig. Ja. Voor ons is dat natuurlijk heel gunstig, hè? Oké, het is... Oh, Mooi, ja. Hoi jongens. Hi mevrouw. Hallo, hè? Ja, geen jak. Groetjes aan nog een man, hè? En fijne kerst. Maar nog even terug, want ik vond het heel leuk. Hallo, hallo. Dat is papa, hè? Bezoek, ja. Ja. Onze harde werker. Hè? Ja, is het een harde... Kom, dan gaan we even naar de dochter. Dan kunt je ook klanten helpen als die wil komen. Oh, kijk, heel leed het kerstgroen. Ja. Fab zit het net al. De mensen zien dit jaar anders dan andere jaren. Wat zien ook ervaringen door mij? Dat is wel vroeg. Vroeg. Maar ja, dat hebben we met de handel ook al gemerkt. Hè. Alles, dat schuift alles naar voren, hè, 2 weken. Dus Wordt je erop voorbereid? ja, we zien 14 oktober al begonnen hè, met de eerste rooien. Dus voor de Een handel. rooie? Voor de handel. Hè. Voor de handel. Dus het is normaal begonnen we altijd eind november. En nu zien we al 14 oktober begonnen. Dus het is gewoon dikke 2 weken eerder. Hè. Nou Ja, mogen we... mensen stonden hier ook weg aan de poort al. Half Nee. november kunnen we een kerstboom komen kopen, want we willen het toes gezellig maken. Dus, Er ligt wel op die pad. Ja? Ja, ik zie het. Ja. Maar je zegt ook voor de handel, dan mogen we geen reclame maken. Maar nou ben ik in deze contraien opgegroeid. En ik heb altijd het idee gehad dat een Bokend een beetje de kerstbomen hotspot van Noord-Limburg is. Wie kunt dat? Ja, weet ik niet. Er zitten gewoon 3 plekken hè, waar ze de boom verkopen. Hè. En in Venlo is ding alleen maar leurs. Of misschien nog een kleine agent op de hoek. Of, Ja? ik weet niet. This is the Die is play to be. plaats, Ja. Ja. Die is de Ja, plaats die weten ze wel allemaal zelf. Hè. Wat die steden is allemaal van onszelf. Dus het is geen import of...
Dat weten ook veel mensen, die komen dan toch hier voor een verse boom. Hè. Je kunt ook naar de praxisrieën of naar de... Ja. Iedere klant gaat toch ergens heen. Ik moet zeggen, We hebben voor alles wat. ja, want hoeveel verschillende soorten heb je nou eigenlijk? 10 soorten. 10 soorten. Ja. En die heb je allemaal. Ja. En zien er dan mensen die echt bewust voor een, ik kom niet veel verder als Noordman. Dus daar kwam een vrouw, die had van 6 jaar die lintjes bewaard. Wat ze wou. Dit is bijvoorbeeld een blauwspar, hè? Ja. En die had allemaal die lintjes bewaard. Die had al 6 jaar op rij zo'n boom gehad en hoe je weer een boom. Had ze allemaal die lintjes bezig, hè? Of wat leuk. Ja. Dus iedere kleur is een ander soort boom. Is het zo dat, Ja. dat mensen ook bijvoorbeeld een boom komen reserveren en dan pas later komen halen? Kan eventueel ook, ja. Ja. Dat dan de naam erop wordt geschreven of zo? Ja. Door elektronica heen in de schap. In de hoek de elektronica heen. Oh zo. Die ligt al 3 dagen. Hey, Ja. en wat is nou dit jaar de best verkopende boom? Ja, iedereen zweert bij de Noordman, maar ik ben niet zo'n Noordman-man, want die kan ze overal kopen. Hè. Praxis zit alleen maar Noordman of Gamma of weet ik wat allemaal. Nou hebben we ze bijna allemaal opgenoemd. Ja, maar Zeg, weet- kan wij er ook nog even bij? Ja, nou, de want boommarkt en dan de boommarkt. Ja, nee. Dus niet dat mensen denken dat we voor één iedere dag voor de specifieke... camera. hè, Nee, dus, dat maakt allemaal niks uit. Dat maakt allemaal niks uit. Maar ja, ik het weet is... niet, hier gaat toch eigenlijk van alles wat weg. Iemand die wil een Noordman of ze komen de plaats op, ik wil een Noordman en ze gaan met een blauw spannenhoes. Dus dat ken je ook. Ja, want die komen dan met een ideetje hier Ja. zo, en dan zien ze van wat er nog meer te koop Ja. is. Mensen hebben iets in de kop, maar het is niet altijd. Die gaan ze met iets heel anders weg. Het is wel leuk als je hier zo inkiekt. Het Ja, is nu een is, het al, dennenbos. nu is het al leeg, hè. Er stond helemaal vol achter. Dus er zijn er al heel veel weg. 14 oktober. Ja, voor de handel, hè. Ja, voor de handel. Ja. Hoeveel kerstboom gaan er bij ook op jaarbasis de deur uit? Duizenden. Duizenden. Ja. Maar Een TNO of een vrachtauto of... doet geen nog iets anders als kerstboom? Nee. Of is dat ook... maar betekent dat dan dat je in een bepaalde periode van het jaar echt het Ja, moet... ja. Ja. Net zoals die ijskroon. Ja, door januari beginnen we met knippen. Knippen die boom rondom. Ik ben er mee bezig met die beum. Nieuwe planten. Ja. Oh, dus daar is er wel werk mee. Ah, hallo. Anders vond het niet zo mooi. Maar dat is ook juist soms het probleem. Mensen denken die plant wordt in de grond geduwd en dat is het. Ja, Zomers 3 keer water geven, de laatste 3 zomers. Dat is ook al een groot probleem. och natuurlijk. Ja, en, ja, en ja. extra kosten, hè. Wat Ja, we eigenlijk ja, ja, vroeger ja. nooit deden en nu... ik heb allemaal erbij, hè. Dus het is wat mensen zo je kunnen denken, dat de kerstbomenman, er zit niet het grootste gedeelte van het jaar Nee. op een Noordman-huiltje te Ik zit de bieden. ganse jaar zit ik in die bus. Ganse jaar. Ja, echt. Maar is dit dan voor ook wel de leukste tijd van het jaar ook? Ik vind dit wel leuk, ja. Ik vind het eigenlijk leuker als voor de handel. Nu komen mensen en die zeggen, oh, de boom is mooi. Voor de handel, dat is gewoon... die Hollanders interesseert dat niet. Hij uit Utrecht, die pakt die boom en geld verdienen en wegwezen. Ja. Dus Maar ik vind dit voor leuk, een ja. broodje is er meestal nog wel. Ja, ik vind het leuk, ja, toes. Liet me. Heel gezellig. Ja, liek me. En nu is het nu is het even rustig. Want net is het gezond, dan zien er 6 auto's tegelijk, dan niks. Dan. Maar het heb ze nu door de week, hè. Ja, heerlijk. Ja, liet me echt leuk. En ik moet zeggen, zit er nou ook, hoe zou ik het zeggen, als een kerstboom goed behandelt, dan ziet er ook uit zo wie een kerstboom moet zien. Want als er niks aan doet, Ja, als ze hem laat schroeien, plant in de grond, dan, ja, dan weer een dak open boom of lange pieken. ja, Dit hè, dan krijg je hem niet vol, hè. ja. Hier zit aandacht en liefde en vakmanschap Kijk, net wie zo'n in. boom, als Ja. hij nou blijft staan, dan wordt hij van de winter nou weer geknipt, hè. Die scheuten allemaal eraf, dat hij voorblijft. Kop eruit. Als hij niet duist, dan, ja, dan, Als er geen passie is voor kerstboom, nee, hè? dan moest er een beetje maf voorzien. Goed maf. En dat is hij. Ja. Ja, dat is echt zijn passie.
Ja. En we misschien ook direct de naam van deze uitzending. Goudmaaf. Goed, maar. Goudmaaf.